Pers. Welkom bij Access Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws van vandaag op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over de politie die een echtpaar uit het vliegtuig haalt. Gisteravond heeft de politie een echtpaar uit een vliegtuig gehaald dat al klaar stond om naar Nederland te gaan. Het heeft allemaal te maken met onderzoeken naar verschillende inbraken en diefstallen bij bedrijven op ons eiland. Nadat de twee werden aangehouden, zijn er verschillende huiszoekingen gedaan. De twee worden verdacht achter de inbraken en diefstallen te hebben gezeten. Er zijn 5 huiszoekingen gedaan, onder meer in een huis aan de Puerto Ricoweg, 2 huizen in de Bivakwijk en 1 huis aan de Uloteriaweg. Ook een woning in Suffisant is onderzocht. Tijdens de huiszoekingen heeft de politie munitie, een televisie, een flatscreen TV en verschillende andere belangrijke voorwerpen in beslag genomen voor nader onderzoek. Bonaire arresteert Italianen voor witwassen. Een hele andere zaak die vanochtend bekend is gemaakt, maar al speelde op 26 oktober. Toen zijn 2 Italiaanse mannen aangehouden op de Bonaire International Airport. Ze worden verdacht van witwassen. Het gaat om een man van 41 en van 60 jaar. Volgens de Koninklijke Marechaussee verkochten de 2 horloges en parfums op straat. En zeker bij die horloges ging het om relatief goedkope horloges die voor veel geld verkocht werden. De 2 mannen hadden $30.000 cash op zak. Dat geld moesten ze inleveren. Daarna hebben ze het eiland verplicht verlaten. En zonder geld zijn ze weer verder gegaan. Dat heeft de Koninklijke Marechaussee bekendgemaakt. Sylvania niet eens met maatregel van minister van Justitie. Het gaat allemaal om een brief die de minister van Financiën, Javier Sylvania, aan zijn partijgenoot Shelton Hato heeft gestuurd. Volgens Sylvania is het belangrijk dat organisatoren van evenementen voldoen aan hun financiële verplichtingen voordat ze een vergunning krijgen. Als dat niet gebeurt, zo zegt Sylvania, levert dat problemen op en dat wil hij voor zijn. Hij heeft hierover een scherpe brief geschreven aan de minister van Justitie, die volgens hem wat makkelijker met die regels zou omspringen. Nu is het de beurt aan de ambtenaren, dat zegt George Hernandez van de APVO. Er moet 68 miljoen worden vrijgemaakt in de komende periode om achterstallige betalingen aan ambtenaren te doen. En wat zijn dat voor achterstallige betalingen? Bijvoorbeeld de indexering van de salarissen. Volgens George Hernandez zou in december van dit jaar de indexering voor de ambtenaren van 2019 en 2020 moeten worden betaald. Er is overleg tussen de vakbonden en de overheid om te zorgen dat bepaalde zaken die niet eerder zijn geregeld voor de ambtenaren in de periode voor corona, nu wel geregeld moeten worden. Toerisme levert ruim 2 miljard gulden op. Heel veel geld. Dat zei Zuleika Mook van het ministerie van Economische Ontwikkeling. Die heeft aangegeven dat in de eerste 9 maanden van dit jaar het toerisme in zijn algemeenheid 2,2 miljard gulden heeft opgeleverd voor Curaçao. De eerste 9 maanden van 2022 ging het om een bedrag van 1,9 miljard. Er is dus sprake van een stijging van bijna 17%, aldus Mook. Belangrijke uitbreiding, Orco Bank. De Orco Bank heeft gisteren aangekondigd dat ze een CIBC First Caribbean Bank op Curaçao en Sint Maarten overnemen. Dat gebeurt momenteel, is dat nog in afwachting. De centrale bank moet dat nog goedkeuren. Maar de overnames worden nauwlettend gereguleerd en gecontroleerd door financiële toezichthouders om de belangen van de depositohouders en andere belanghebbenden te beschermen. Klanten zullen weinig merken van de overgang, zo stelt de Orco Bank, omdat de banken in een soepele overgang dit allemaal zullen regelen. En dan heel ander nieuws, modeprijs voor de Curaçaose voetballer Eloy Room in Nederland. Heeft hij een prijs in de wacht gekregen. Het gaat om de Fashion Player 2023 Award. Wat is dat? Dat is de prijs voor de best geklede Nederlandse voetballer in de eredivisie. Eloy Room was daar heel blij mee. De keeper van het Curaçaose nationale team kreeg de prijs in Amsterdam. En hij liet met de prijs onder meer Bart Nieuwkoop van Feyenoord en Ricky van Wolfswinkel van FC Twente achter zich. Nou ja, leuk nieuws en gefeliciteerd. Even reclame, gaan we door met meer nieuws. Censo está 100% anónimo.
ni CBS, ni e encuesta docu tabishitabu, no que sa derecho de familia en particular. Más bien, nanta interesa para colectar información de totalidad, para crear vista correcto y exacto de Corsou su hogar y habitante nan. Pa instancia nana Corsou, hanya bom data, cu qual nan por tomar decisión informada. Pa nos país por planificar y desarrollar mejor. Por ejemplo, ¿cuánto gente empleada y desempleada tiene? Den qua barrio, ¿cuánto gas mister de corriente? ¿Y cuánto tiene panel solar? Ora acaba de colectar datos y suman den cifra total, ta desasí de tur información individual. Familia Coopera, sa censo 23, tapahanya vista total y anónimo. PCI e familia aquí, ta coopera. Abo dambe? Panosa con nosta. En dan gaan we naar Carmabi, want die hebben een nieuwe directeur. Vanaf vandaag is Manfred van Veghel de nieuwe directeur en de komende 2 maanden werkt hij nog samen met Paul Stokkermans. Die neemt afscheid aan het eind van dit jaar. En daarmee komt er een einde van een periode van 13 jaar van Paul Stokkermans als directeur van Carmabi. We belden met hem en vroegen wat nou het meest opvallende is, wat er is veranderd in de afgelopen 13 jaar. Hij begon als directeur van Carmabi, dat staat voor de Caribbean Research and Management of Biodiversity. In 2010 begon hij en volgens Paul Stokkermans is alles 2 keer zo groot of nog meer geworden. Ik geef u een lijstje. De begroting in 2010 was 1,6 miljoen, dat is nu 4,3 miljoen. De staf is van 25 naar 50 mensen, contractanten en oproepkrachten. Er is een Science Center gekomen, een duikshop, een klaslokaal, veel infrastructuur. Er zijn meer parken onder Carmabi komen vallen, van 3 naar 6, meer educatieprogramma's, meer studenten in research en meer wetenschappelijke publicaties. Dus wat dat betreft is het goed gegaan in de afgelopen 13 jaar. We vroegen Paul Stokkermans of we nu alle reden hebben, of hij ook alle reden heeft om tevreden terug te kijken. Ja, dat mag ik zeggen, ja. Het is natuurlijk niet altijd even makkelijk. Sommige dingen gaan makkelijk en sommige dingen gaan moeilijk. Er zijn altijd wat strubbelingen, wat hiccups en zo, maar de lijn was gewoon al die tijd stijgend. En ja, het is een ander Carmabi wat ik nu achterlaat dan waar ik toen in dienst trad in 2010. Dat kan ik begrijpen, want het is echt wel veranderd en er is heel veel bijgekomen. Tegelijkertijd, Carmabi kijkt natuurlijk naar de natuur, naar het milieu, naar heel veel zaken hier op Curaçao. Is dat net zo positief als de ontwikkeling van Carmabi? Dat is een moeilijke vraag. Kijk, kijk, we hebben landnatuur en we hebben de natuur onder water. Ja. Landnatuur, dat heeft erg veel te lijden onder de versnippering wat betreft de ontwikkeling op land. Hè. Er wordt heel veel bijgebouwd. Ja. Dus alle habitats die worden versnipperd en dat is niet goed voor de natuur. Dan in zee blijven we zitten met het probleem van de vervuiling van de zee. Ja. Met name komen er nog veel ongecontroleerde rioolpijpen uit in de zee. Dus wat betreft de gezondheid van het koraalrif, ja, dat heeft nog altijd te lijden onder die vervuiling. Ja. Want door de riooloverstort dan gaan de algen groeien. Want riooloverstort voor algen is voeding. Die gaan groeien en die overwoekeren het koraal en dat is niet goed. Toeristen die komen niet om naar zand te kijken, die willen een koraalrif zien, die willen vissen zien, die willen koralen zien, die willen kleuren zien onder water. En ja, als we zo doorgaan, dan gaat het alleen maar achteruit. Los van de zaken die niet zijn goed gegaan, ziet hij toch ook wel, en niet goed gegaan is natuurlijk de zorg voor het milieu, niet zozeer het beleid van Carmabi, is natuurlijk ook wel de positieve ontwikkeling voor wat betreft het besef dat mensen op Curaçao moeten blijven kijken naar de ontwikkeling van natuur en milieu. Wat wel toegenomen is het bewustzijn bij de bevolking en ook de scholen. Dat komt dan ook voor een flink deel door ons educatieprogramma. De mensen in zijn algemeenheid zijn zich steeds meer bewust van het feit dat natuur een hele belangrijke resource is van je eiland en dat je daar op een zorgvuldige wijze mee moet omgaan. Ja.
Vroeger was dat veel minder, maar dat bewustzijn is wel gestegen, merk ik. Dan gaan we over naar iets heel anders. Er is een akkoord tussen Nederland en Colombia over het uitleveringsverdrag van criminelen. Waar gaat het om? Het gaat om een akkoord over vooral drugscriminaliteit. En dat heeft de minister van Justitie en Veiligheid, Dylan Yesilgus Segerius van de VVD, vorige week aan de Tweede Kamer bekendgemaakt. Nu moet de Tweede Kamer in Nederland en ook de Eerste Kamer nog instemmen met het voorstel. En ook voor Curaçao is een rol weggelegd. Op het moment dat er een verdrag ter goedkeuring wordt ingediend aan de Eerste en Tweede Kamer, worden parlementsleden van Curaçao ook gevraagd hun hoofd te buigen over het verdrag. En dit geldt natuurlijk ook voor de regeringen van Aruba en Sint Maarten. De uitlevering van drugscriminelen worden nu via de Verenigde Naties geregeld. Met het nieuwe verdrag komt daar dus verandering in. Vanuit Colombia vertrekken veel cocaïnetransporten, onder meer naar Nederland. Volgens de Nederlandse minister van Justitie kan met het nieuwe verdrag er snel strafrechtelijk worden gehandeld en kunnen getuigen en slachtoffers gehoord worden. En ze gebruikt deze woorden, kunnen verdienmodellen kapot worden gemaakt. De Telegraaf, de grootste krant van Nederland, noemt het verdrag een harde klap voor drugssmokkelaars. Nou, dit was Access Journaal, het belangrijkste nieuws van vandaag. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Dan hebben we weer het belangrijkste nieuws voor u. In ieder geval een hele fijne dag. Tot morgen. Tot ziens. Dag.